Het maakt niet uit wat er pledje aanzoek doen, maar als een paar dingen wat ons moet gaan om te kwalificeren voor dit president. En die vrouw wat 12 jaar een bloedveen geleid heeft gekwalificeerd om 12 jaar een bloedvloeien te leiden. Because why, daar kan iemand anders gevat was en haar plekje dat moest zijn geweest.